Ga begin aan. Ja, ek is Jalen. Maar ek was my nou altyd binne slaan in die koers en oor. Hy dan sal hy as dit met hom staan nie. Aan die fiets. Hy kan nie sja oor. Wat corazón? Hy kan se boa ali na rua. Para pop. Hy Dus wat tegelijk van jou. Hij tien dan. Oh. Laten we zien wat is die man zijn naam. Mbappé. Naam is niet. Ja, nee. Als hoog maar zo wat je slag. Luister. Ik dan. Naam is Wishi. Ik nog hier naar hier. Ik nog hier naar hier. Je bent naar 3 keer wat je zei. Pardon. Pardon. Hoeveel keer is die niet meer bij? Helemaal. No. Als ik nu voor je komt staan en zeg, nog een kan dat zijn maar.